welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ben ik weer bij jullie terug met een nieuwe goodie box van de maand oktober. Het is nu oktober. Voor de mensen die geen idee hebben wat dit precies is. Goodie box is een maandelijks beauty abonnement waarbij je elke maand zo'n box krijgt met 5 tot 7 beauty producten ter waarde van minimaal 80 euro voor slechts 25 euro per maand. Ik ontvang elke maand de box en dan unbox ik hem hier samen met jullie en ik breng ook gelijk aan wat ik kan aanbrengen en dit doe ik elke maand. Dit doe ik nou echt al heel lang. Dus als je benieuwd bent naar wat in de andere boxen zat, kijk dan eventjes mijn andere video's. Als je al bent geabonneerd, kom dan lekker samen met mij unboxen. En als je dat nog niet bent en je wilt het wel graag, ik zet beneden in de beschrijving een linkje. En als je erop klikt, kun je gewoon gelijk abonneren. Het is maandelijks opzegbaar, dus als je het toch niks vindt, ben je er ook gewoon echt makkelijk van af. Maar ik vind het heel leuk. Het is gewoon alsof er gewoon elke maand een cadeautje binnenkomt voor mij. Want je weet ook helemaal niet wat het is van tevoren. Dus we gaan vandaag de box van oktober unboxen. Vind je het nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren. Zo blijf je op de hoogte van mijn video. 4 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze unboxing. Oké, dit is dan hoe de box eruit ziet. Een hele mooie Bordeaux-achtige kleur. Elke maand is de box ook een andere kleur. Dus dat is leuk. Ik heb er nou echt al een heleboel. En ze zijn ook herbruikbaar. Je kunt erin doen wat je wilt. Je kunt ze ook zo op elkaar doen. Meestal zijn de kleuren van de boxen wat feller. Nou is hij iets meer donker. En dat vind ik op zich wel leuk. Ik vind de kleur heel mooi. En dan als je hem openmaakt is dit wat je krijgt. Je krijgt er ook altijd zo'n handig boekje bij met wat er allemaal in zit. En een uitlegje over alle producten, et cetera. En ik zie dat we veel make-up krijgen deze maand. Super leuk. We hebben 5 producten. Van de 5 tot 7 producten zijn er ook altijd zeker 2 of meer full size. Dus dat is ook handig om te weten dat het niet een box is gevuld met allemaal van die mini producten. Oké, laten we beginnen met het eerste product. Dit is de Microbiome Repair Mist van The Cure. Winkelwaarde is 55 euro voor 50 milliliter. Wij ontvangen 15 milliliter ter waarde van 23 euro. En dit is dus een gezichtsmist van The Cure. Dit is een spray die ervoor moet zorgen dat je huid weer gaat glanzen en lekker zacht aanvoelt. Er staat dat er vitamine D, shiitake paddenstoelen, PHA en superfoods als gember, boerenkool, groene thee, kurkuma en ashwagandha of zo in zit. En dat zijn allemaal goede ingrediënten voor je huid. Dus het brengt energie, kracht en ook een glans. En je kunt hem gebruiken wanneer je wil, voor je make-up, na je make-up, gewoon als een gezichtsop. Pepper door de dag heen, wat je wilt. Ik heb mijn hele gezichtsmake-up al gedaan, zoals je kunt zien. Dus ik ga hem gewoon gelijk sprayen. Oeh, de spray is heel fijn. De geur is niet heel fijn. Het is niet echt een hele lekkere geur, maar ook niet heel vies of zo. Gewoon een beetje, ja, alsof het gewoon niks is. Oké, I like it. Ik zie dat hij mijn gezicht ook echt een beetje hydrateert. Ik vind het ook fijn dat hij niet te groot is, want dan kan ik hem meebrengen in mijn tas en dan gewoon door de dag heen een beetje bijsprayen waar nodig is. En het maakt mijn gezicht ook niet al te nat, maar ik voel wel dat het echt hydrateert. Dus dat... Stop, ik denk dat ik hem al fijn vind. Dan ga ik verder met het product. Waarbij ik echt denk dat dit het product is die iedereen het meest enthousiast gaat maken. En dat is dit paletje. Van de Beauty Crop heb ik de Espresso Yourself Eyeshadow Palette. Winkelwaarde is 25 euro. Dit is een oogschaduw paletje. Dit krijgen we echt bijna nooit in de box. Dus hier ben ik heel enthousiast over. De verpakking is heel kerstachtig of zo. Hier achterop staan alle kleuren. En dit is dan gewoon echt het paletje. Het ziet er wel heel leuk uit. Heel feestelijk of zo. En dit is dan de inhoud. Het zijn 21 koffiekleurige kleurtjes. En het zijn matte en glanzende kleuren gemaakt met koffie-extract. Het paletje van binnen is ook heel mooi. Ik moet wel zeggen dat alle kleuren zijn best wel klein. Maar de kleuren zien er wel heel mooi uit. Echt heel bruinachtig allemaal. Het paletje is ook verrijkt met cafeïne en antioxidanten. Waardoor je kringen en wallen hier zo wat minder lijken. Nou, dat is top. Het ruikt niet per se naar koffie of zo, maar ja, dat is ook gewoon oké. En ik ben ook heel blij met de grote spiegel. Oké, laten we gewoon dit paletje gaan proberen, jongens. Maar wat ik ook gelijk wil gebruiken is deze kwast. Van Nire Beauty heb ik de 223 Eyeshadow Brush. Winkelwaarde is 8 euro. Oké, dit is dus gewoon een oogschaduwkwast. En wat er zo bijzonder is aan deze kwast, is dat hij speciaal is gecreëerd
voor deze box. Dus hij is helemaal gemaakt hiervoor. En dat vind ik heel leuk. Hij is fluffy, maar wel zo platachtig, zeg maar. Dus deze wil ik ook gelijk gebruiken om de oogschaduw aan te brengen. Ik zal ook heel even snel vertellen wat ik op mijn lippen heb. Ik heb dit lippot loodje Sweet Tea van Morphe aangebracht. En deze lipgloss van Too Faced in de kleur Be Sting. Oké, ik wil gewoon een hele mooie soft, glam, bruine, draagbare look maken. Ik begin met de matte bruine kleur hier. Die heet Toffee Nat. Die breng ik aan met mijn Zoeva 228 Fluffy Quast. En die gaat in mijn hele arcadeboog. Dan ga ik in met de bruine matte kleur hier, die heet Mokka. En die breng ik ook aan in mijn arcadeboog, maar ik blijf een beetje onder die andere kleur. Hiermee maak ik het iets donkerder en iets meer bruin, donkerbruin. Nou, ik vind de kleuren heel mooi, maar ik moet zeggen dat het niet heel goed blendt. Ik moet echt best wel veel blenden. Dat is wel een klein beetje vervelend. Dan ga ik in met de kleur hier, die heet Americano. En die breng ik aan met de kwast. En die breng ik aan hier zo in de hoek om het een beetje daar donkerder te maken. Oeh, deze kwast is echt heel zacht. Dat vind ik heel fijn. Oké, deze kleur was echt super goed gepigmenteerd. Heel erg bruin, dat vind ik heel fijn. De kwast vind ik ook heel fijn, I love it. Dan ga ik die drie matte kleuren ook aanbrengen op de onderste wimperrand. En ook een bruin oogpotloodje in mijn waterlijn. Dan ga ik nu in met de rode glanzende kleur hier, die heet Cinnamon Cream. En die breng ik aan over mijn hele ooglid. Oh, deze is ook goed gepigmenteerd. En dan met de kwast van net een beetje uitblenden bij de randen. Ook deze glanzende kleuren blenden niet echt toppie. En dan pak ik weer die kleur Americano, die donkerbruine. En dan breng ik die hier weer een klein beetje terug. Dan pak ik de glanzende lichte kleur hier. Die heet Chai of Che of hoe je het ook zegt. En die kleur breng ik dan aan in de binnenste ooghoek. En dan met wat er nog op de kwast zit, breng ik het ook een klein beetje aan onder mijn wenkbrauwen. Om het een klein beetje te liften. Wat vinden we ervan, jongens? Heel mooi. Beetje rood, oranje, smoky. Ik vind dat ze echt wel goed is gelukt. Ondanks het feit dat het wel echt beter had kunnen blenden. Oké, de ooglook is helemaal af. Ik vind dat het echt best wel mooi is geworden. Nou ga ik verder met het volgende product. Van James Reed heb ik de Sleep Mask 10 Retinol. Winkelwaarde €34 voor 50 ml. Wij krijgen niet de full size. Wij krijgen de helft. En dat is 25 ml. Ter waarde van €17. Dit is dus een gezichtstanning cream. Die doe je op voordat je gaat slapen. En je laat het gewoon de hele nacht intrekken. En dan als je wakker wordt, is je gezicht niet alleen maar verzorgd, maar ook een beetje bruiner geworden. Ik vind dit soort producten helemaal niks. Ik heb ze al. Ik heb zo'n product al van Bondi Sands. Ik heb hem wel eens opgedaan. Maar ik vind altijd dat mijn gezicht te bruin wordt. Mijn gezicht is dan bruiner dan mijn lichaam. En ik wil het altijd juist andersom. Ik wil juist dat mijn gezicht lichter is dan mijn lichaam. Dus ja, ik vind dit niet zo. Maar op zich is het wel handig. Want als jij helemaal tint, helemaal bruint, je lichaam en je gezicht was je als het goed is elke dag. Dus je gezichtstint vervaagt sneller dan je lichaam. Dus als die een beetje is vervaagd, is het wel handig om zoiets aan te brengen. En dan in de ochtend match je gezicht weer met je lichaam. Maar ik doe dat eigenlijk al gewoon met make-up. Dus voor mij hoeft het niet. Maar ik begrijp zeker dat een heleboel mensen dit heel fijn gaan vinden. Het laatste product in de box zou een mascara primer moeten zijn. Alleen die is helaas niet op tijd binnengekomen. Dus hebben ze dat product vervangen met een wenkbrauwgel. Dit is de eyebrow gel van Model Co. Ik weet alleen niet hoeveel die kost, want dat staat er niet bij. Maar het is in ieder geval een wenkbrauwgel. Die gaan we proberen. Even dit plasticje eraf halen. Oké, het is een best wel grote spoelie zoals je kunt zien. Naar mijn mening iets te groot voor wenkbrauwen. Maar ik ga hem gewoon alsnog proberen. Oeh, hij voelt een beetje waterig en koud. Oké, ik was net heel negatief over hoe groot hij is. Maar op zich is hij wel fijn. Kijk hoe het mijn haartjes helemaal zo omhoog zet. Zie je dat? Komt alleen niet echt genoeg product naar mijn mening. Ook even in het andere wenkbrauw. Oké, nou dit is op zich fijner dan dat ik van tevoren had verwacht. En dan zijn we klaar. Dit was de hele box. Even weer een beetje die spray sprayen. Om het allemaal weer te refreshen. Oké, wat ik dan nu ga doen is alle bedragen van de producten bij elkaar optellen. En dan kunnen we zien hoeveel het je had gekost als je elk product individueel had gekocht. En hoeveel je dus hebt bespaard. Even mijn rekenmachine erbij halen, want obviously kan ik het niet uit mijn hoofd. Ik ga beginnen met deze spray. Winkelwaarde is €23 voor 15 ml. Dan deze geweldige kwast, die is €8. Tanning cream, die is €17. Het oogschaduwpaletje is €25. Oké, ik heb de Clear Brow Gel
eventjes opgezocht op hun website. En clear is er niet, maar wel gekleurd. En gekleurd is die $18. En $18 in euro is ongeveer €15,50. Dus dat doen we er ook bij. En dan komen we uit op een bedrag van €88. Dus dat zou je betalen als je alles individueel haalt. Jullie hebben €25 betaald. Dat halen we eraf. Dus je bespaart maar liefst €63. Dat is weer een goed bedrag. Nou jongens, dat was het dan. Dit was de Oktoberbox. Ik vond het echt weer een leuke box. Dit oogschaduwpaletje is ook mooi. Alleen hij blendt niet zo goed. Maar hij heeft wel goede pigment. En hij heeft geen fallout. En €25 voor 21 kleuren is niet een heel hoog bedrag. Dus voor dat bedrag vind ik het een oké paletje. Alleen je moet wel een beetje extra effort doen in het blenden. Maar voor de rest vind ik alles wel fijn. Het enige wat ik niet echt gebruik is deze gezichtscreme. Ik vond het weer een hele leuke box. En ik vond het ook leuk dat voor de verandering we een keer meer make-up hebben gekregen. Laat me weten wat jij van de box vindt beneden in de reacties. Als je meer informatie wilt of wilt abonneren, klik op de link beneden in de beschrijving. En zoals altijd hoop ik dat ik jullie weer heb vermaakt vandaag. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog 2 video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei!